Weet u wat de gemeenteraad inhoudt? Weet u wat de gemeenteraad doet? Binnenkort zijn de gemeenteraadsverkiezingen. En wij gaan kijken of de mensen daar wat van af weten. Weet u wat de gemeenteraadsverkiezing is? Eigenlijk niet precies. Nou, eigenlijk niet. Weet u wat de gemeenteraadsverkiezingen zijn? Ja, dat weet ik wel. Dat is de baas van de gemeenteraad zit daar in het stadhuis. En die gaan wij kiezen. Gaat u zelf ook stemmen? Ja, zeker, want ik vind dat heel belangrijk. Nou, je kan stemmen op een partij en die partijen waar op gestemd wordt, die zitten in de gemeenteraad. En die beslissen over de dingen die gebeuren voor de gemeente. Gaat u zelf ook stemmen? Ja, dat ga ik zeker doen. Ja, dan worden de mensen gekozen in het bestuur voor de gemeente. Gaat u zelf ook stemmen? Ik ga altijd stemmen, want mijn vader en mijn moeder en mijn grootouders die hebben ervoor gezorgd dat wij mogen stemmen. Wij zijn op straat geweest en we vroegen aan de mensen of ze wisten wat de gemeenteraadsverkiezing is. Weet u, bijna niemand wist het, weet u het? Ja, dat vind ik erg dat bijna niemand het weet. Daar schrik ik eigenlijk een beetje van. Ik weet het wel, maar het is ook de bedoeling dat de mensen in de straat het gaan weten. Dus we gaan daar heel veel publiciteit, met een chic woord, we gaan er heel veel over vertellen de komende weken. En de gemeenteraadsverkiezingen zijn de verkiezingen van het nieuwe bestuur van de gemeente. De nieuwe gemeenteraad. En die zijn op 19 maart, dus over 1,5 maand. Nou, om maar een voorbeeld te geven, 19 maart hebben we verkiezingen. En dat betekent dat iedereen boven de 18 jaar zijn stem kan uitbrengen op een partij of op een persoon die op een partij staat. En dat moet allemaal geregeld worden, dat moet allemaal netjes in orde zijn. Die stemmen die moeten op het eind van de avond, na 9 uur, moeten die geteld worden. En dan is het zo dat daar op een gegeven moment een verdeling uitkomt. We hebben 19 raadzetels, dus iedereen die dan heeft gestemd, die heeft zijn stem dan uitgebracht. En dan wordt gekeken hoeveel zetels bepaalde partijen hebben gehaald. En dan moet dat allemaal netjes geordend worden, zodat de uitslag van de verkiezingen natuurlijk wel duidelijk is. Het blijkt dat er ook mensen zijn die niet weten wat het inhoudt. Er zijn ook mensen die wel weten wat het inhoudt. Dit was Kikker TV en bedankt voor het kijken.